van Roy. En ik wil de groeten doen aan jullie allemaal. Groetjes aan mama. Ik doe de groeten aan mijn mama. Ik ben Martin en ik woon in Zuidwolde en ik doe de groeten aan mama. En de rest van de familie. Ik ben Julia en ik woon in Zuidwolde en ik doe de groeten aan mijn moeder. Ik ben Chris en ik doe de groeten aan mijn moeder. Ik kom uit Roeten en ik doe de groeten aan iedereen die je kent. Ik doe mijn groeten van mijn papa. Ik ben Jannes Mulder en ik doe de groetjes aan mijn moeder, mijn zusje, mijn opa en mijn oma. Ik doe de groeten van papa en mama en zusje. Mijn paken en mijn weppen, mijn neefjes en mijn nichtjes. Opa en oma. En iedereen van mijn familie en uit mijn klas. Ik ben Luca en ik doe mijn groeten aan de hele familie. Ik ben Jochem en ik doe de groeten aan al mijn vrienden. En aan Frans Bouwen.